gemeten op deze bijzondere dag in de Noordwijkse duinen. En ik vind het bijzonder omdat wij als Staatsbosbeheer hier gelegenheid bieden aan een afscheid. In een natuur waar mensen verliefd worden, waar mensen kunnen trouwen en waar we ook afscheid kunnen nemen. En het bijzondere is ook nog dat dat gebeurt in een kist van Hollands hout. Hout uit de bossen van Staatsbosbeheer. Bossen waar Antoinette ook heel veel van genoten heeft in haar leven. En ik wil u uitnodigen om een rustige, stille wandeling te maken naar een plek die Antoinette erg dierbaar was. De wind door de bomen. De zand tussen je tenen. In de verte de zee. Dit is Antoinette. Dit is waar zij het meeste van genoot. Als je buiten komt, kom je tot rust. En Antoinette kwam hier tot rust. En tegelijkertijd voor haar werk als journalist voor Buitenleven deed ze hier inspiratie op. Voor haar inrichting van haar huis. Jullie weten wel hoe gestileerd het allemaal is. En jullie hebben het daarnet al gezien en gaan het zo dadelijk zien. We hebben vandaag de hele alles, de inrichting, is volgens haar smaak. Gaan en diep gelukkig zijn. Rustig gaan en diep gelukkig zijn. Ben jij erbij? Is dat het einde? En doe mijn ogen met jouw lieve handen dicht. Doe mijn ogen met jouw handen dicht. Ben jij erbij? Is dat het einde? En doe mijn ogen met jouw handen. Lieve mensen, lieve Antoinette. Al hebben we afgelopen maanden enigszins de tijd gehad om te wennen aan het idee dat Antoinette er nu niet meer is, is voor mij nog onvoorstelbaar. Ik wil jullie vertellen over Antoinette, mijn grote liefde, en hoe zij mij en ons zal bijblijven. Sophie heeft het daarnet al toegelicht en jullie merken het aan alles vandaag. Antoinette hield van buitenleven, überhaupt hield ze van het leven. Ze genoot ervan en wilde alles eruit halen wat erin zat. Alles ervaren, alles uitproberen. Ze was nergens bang voor en daar bewonder ik haar voor. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her baby under roof, her beauty and her moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair. She broke your throne, she cut your hair. From your lips she drew the hallelujah. Antoinette, wat ben je een bijzonder, ontzettend gave meid.